gerecht, Turende la Tapara. Gaat u zitten. Por favor, toma asiento, Turende. Bon dia, bon Siman. Goedemorgen. Ik open de zitting van het gerecht in eerste aanleg van Curaçao. Vandaag, maandag 4 augustus en de rest van de week tot en met vrijdag 8 augustus staat de inhoudelijke behandeling gepland van de zaken. De zaken waarin mensen worden verdacht van onder andere de moord op de heer Helmin Wiels. Behalve de heer Wiels zijn er nog meer dodelijke slachtoffers te betreuren, welke zaken ook zullen worden behandeld. De vandaag aanwezige nabestaanden van de heer Wiels, de heer Concepcion, de heer Arnoud en de heer Martinez heet ik welkom. Omdat er op dit moment opnamen worden gemaakt van beeld en geluid, zal ik de personalia van de verdachte nu nog niet bespreken. Ik herken u van de vorige zittingen. En net als bij die zittingen zeg ik dat u het recht heeft om te zwijgen. U hoeft dus geen antwoord te geven op vragen die u worden gesteld. U moet wel goed opletten. U wordt alle bijgestaan door advocaten die ik aanwezig zie. Ik word bijgestaan door 2 griffiers. De officier van justitie zal ik vragen om de zaken voor te dragen, zodat het duidelijk is wat de beschuldigingen zijn. Ik vraag hem in verband met de opnamen die gemaakt worden om de initialen te gebruiken van de verdachte. Ik geef nu het woord aan de officier van justitie. Dank u wel, meneer de rechter. Aan alle 4 verdachten die hier vandaag aanwezig zijn, wordt te lastig gelegd dat zij betrokken zijn bij de dood van Helmin Wiels. De heer Wiels, die op 5 mei 2013 is doodgeschoten bij de pier op Marie Pompoen. Deze zijn alle 4 te lastig gelegd in de vorm van het medeplegen van moord of doodslag. Aan de verdachten D en P is dat subsidiair te lastig gelegd als medeplichtigheid. Hen wordt verweten dat zij behulpzaam zijn geweest onder andere door het verstrekken van kleding, een masker, een valse kentekenplaat en handschoenen die bij de moord zijn gebruikt.
En u merkt, meneer de rechter, dat ik daarbij al iets vooruit loop op de wijziging, de lastenlegging die ik al heb aangekondigd en waar ik zo meteen op terug zal komen. Bij de verdachte F is subsidiair te laste gelegd dat hij als uitlokker moet worden gezien van de moord op de heer Wiels. Door het geven van opdrachten of instructies en het betalen van geld aan de daadwerkelijke uitvoerders van de moord. Aan de verdachte K zijn nog 3 andere feiten te laste gelegd. Het betreft 2 gevallen van moord. De eerste betreft de moord op Lionel Arnoud. Gepleegd op 8 juni 2012 te Noord-Sapateer. De tweede moord, eigenlijk dus de derde voor hem, is de moord op Raikel Concepcion, gepleegd in Caracas Bay op 27 januari 2013. En het laatste feit waarvan hij wordt verdacht is een gewapende overval. Die hij samen heeft gepleegd met verdachte D. En dat is gebeurd op 25 januari 2013. 2 dagen voor de moord op meneer Concepcion. En daar is van een geldloper van het bedrijf Hector Henriques een auto met daarin een geldbedrag van ruim 37.000 gulden buitgemaakt. De heer D. wordt naast zijn betrokkenheid bij de moord op de heer Wiels nog te laste gelegd dat hij bij 4 andere feiten betrokken is. Het betreft de moord of de doodslag op Raúl Martinez. Die door het hoofd is geschoten en in zee is gegooid. Pleegdatum 17 mei 2013. Verder wordt hem verweten dat hij voorhanden heeft gehad 3 pistolen met munitie op 20 september 2013. Die zijn aangetroffen bij een huiszoeking in zijn woning, of op het erf van zijn woning op Calle Sacado hier in Curaçao. Hij wordt tevens verdacht van de gewapende overval die ik net al noemde, Hector Henriques, waarbij die geldloper is overvallen. En de verdachte D wordt samen met verdachte P nog verdacht van een andere gewapende overval. Waarbij bij Camera Rent-A-Car hier in Punda een bedrag van $20 en een telefoon is buitgemaakt. Dat zijn de feiten waarvan deze verdachten worden verdacht. Dank u wel, meneer de officier van justitie. Ik geef nu de instructie aan de regiekamer dat gedeelte van de zitting waarvan beelden worden vrijgegeven, dat dat nu ten einde is. We hebben allemaal gemerkt dat er strenge veiligheidsmaatregelen gelden.
rigoroso di seguridad που τα vigente ahora aquí Ik dank voor uw begrip en medewerking. nos agradeci para vossa compreensão e vossa colaboração. Een van de veiligheidsmaatregelen is dat maar beperkte toegang is verleend tot de zitting. E die medida de seguridad agora tomar está junta a admitir solamente limitadamente cierto por presenciar el tratamiento de raad aquí. Nabestaanden en familieleden zijn toegelaten en de schrijvende pers. Están para a família por estar presente e demais família também e toda representada na imprensa também da moda aqui. Gelet op de beperkte toegang van publiek tot de zitting worden er geluidsopnamen gemaakt die het mogelijk maken de zitting via de radio te volgen. E tomando na conta com a assistência que agora permite limitar o caso aqui por sintonizar via radio. Vanochtend zullen behalve deze algemene inleiding in alle zaken ook nog procedurele kwesties aan de orde komen. A parte de introdução aqui, tocante o caso também vai repassar que outro da nível procedural, cada procedura de cada pessoa que está analisada, é decir, sospechoso. De verdere indeling van de week zal als volgt zijn. Vai repartir o tratamento de caso que durante o resto de semana é seguinte forma. Vanmiddag en morgen de hele dag zal de zaak van de heer K. worden behandeld. Inclusief requisitor van de officier van justitie en pleidooi van de advocaat. Woensdag de gehele dag en donderdagochtend staat de behandeling gepland van de zaak van de heer D en P. Donderdagmiddag en vrijdagochtend staat de behandeling gepland van de zaak van de heer F. En in die zaak heeft de officier van justitie aangekondigd dat volgens hem die zaak zou moeten worden uitgesteld. Hij zal vorderen dat de behandeling van die zaak zal worden aangehouden en dat zal op donderdag worden besproken. Vrijdagmiddag krijgen de verdachten het laatste woord. En 3 weken later, op vrijdag 29 augustus 2014, zullen in beginsel de vonnissen worden uitgesproken. Daar heb ik nog geen tijdstip bij gegeven. Dat is de weekindeling. Vanaf morgen zullen de zittingen beginnen om 9 uur 's ochtends. Er zal een onderbreking zijn voor de lunch van 12 tot half 2 's middags. En in de middag duurt de zitting in beginsel tot 5 uur. Tussendoor zal de zitting met enige regelmaat kort onderbroken kunnen worden. Dan komt nu een aantal procedurele kwesties aan de orde. Een daarvan is de volgende. Van advocaten is het verzoek gekomen om de live radio-uitzending niet toe te staan. Dat verzoek wordt ondersteund door de officier van justitie. Ik ga de standpunten aanhoren voordat ik er een beslissing op zal nemen.
De bespreking van het verzoek zal gebeuren zonder dat geluidssignalen worden doorgegeven. Discussión riba aquí con mi petición loopt op elkaar, pero sin positie de demonstración live zijn. Op de radio zal de zitting dan dus niet te volgen zijn. Via radio no possibile, lo qual vuol bisani no vendere. Eventueel wordt later het doorgeven van de signalen naar de radio weer ingeschakeld en zal de zitting weer te volgen zijn. Possibile